Dag lieve mensen, mijn naam is Hetty van Praktijk Alvera en ik wil graag een reading doen, een energy reading voor 2112, de portaal 2112. Ook weer een heel bijzonder portaal, want voor mij lopen wij van 2112 tot 112022. Dat is al een boost van energie of veel andere energie. En dan gaan we van 1-1 naar 11-1. En dat is ook een hele bijzondere tijd. Sowieso is het 21 december solstice, of zoals ze zeggen winterzonnewende. Dus we gaan van het donker naar het licht. Het is morgen de langste dag en de kortste nacht. Zeg je dat goed? Ja. Nee, de kortste dag en de langste nacht. Want we gaan natuurlijk naar het licht. Het is een periode van balans vinden, dualiteit zoeken. En niet dualiteit in gevecht, maar de verschillen voelen en zien. Het is een nieuw begin. Evenwicht. Bekijk groei, ontwikkeling. Maar ook een stukje liefde. We gaan ook richting de kerst. 24 december is ook al een bijzondere dag. In het portaal van 21 december, lopend naar 31 december, zit daar veel groei en ontwikkeling in en liefde en warmte. Ik hoop voor zoveel mogelijk van jullie. Dus haal er ook uit wat erin zit en als het resoneert, is het goed, resoneert het niet, laat het dan ook gewoon gaan en maak het je ook niet eigen. Daarnaast is het ongeveer 9 à 10 dagen naar het eind van het jaar. En dat is echt dus voor mij het gevoel van de afronding. Dit is Elvira die even omdraait, die even anders gaat leren. Het is de afronding van toch een heel bewogen jaar. Ik denk voor heel mensen. Veel processen in gang gezet. Er zijn veel dingen gebeurd. Negatief of positief. Het maakt niet uit. Maar het is allemaal nodig geweest om te komen tot nu. Om te komen tot 2022. En ik merk wel dat mensen zeker in de decembermaand. Het lijkt wel of ze gepusht worden om zo snel mogelijk die shifts door te maken. De andere activatiecodes zoals ik het noem te ontvangen. Als je deze video ziet, ben je echt wel een stukje verder. Ben je echt wel een stuk verder op spiritueel niveau. En begrijp je ook wat ik zeg. Kun je ook voelen wat ik zeg. Dus het is alsof er een soort van getrechterd wordt naar het eind van het jaar, na 1-1. Alsof ze willen zeggen van, we moeten nu snel, hup, erdoor. En we weten dat je dingen meemaakt. Maar het volgt elkaar zo snel op, dat je bijna het gevoel hebt dat je geen tijd hebt om te beseffen wat je overkomt. Dat je het eigenlijk niet eens kunt laten landen. Je hebt het ene nog niet achter de rug, of het andere komt wel. Dan denk je, hoe kan het? En heb ik dit net achter mijn kiezen gehad? En dan heb ik hier alweer voor gestaan. Dan moet ik dit weer oplossen. En ik heb deze blokkade ben ik aangegaan. Of deze frustratie. Of ben in mezelf gekeerd. Ik heb heel veel gedaan. Het blijft een periode van introspectie. Naar jezelf keren. In jezelf keren. En dat is allemaal nodig om te groeien. Om te voelen dat het een tijdperk is van liefde en licht. En niet meer van haat en structuur en regels en dwang. Of ja, het opleggen van dingen. En het gaat niet, dat zeg ik wel vaker, het gaat niet in één dag. Het is een proces. Dus het loopt natuurlijk nog door. En we zitten al in het Aquarius tijdperk. Het steenbok tijdperk wordt steeds minder krachtig. Steenbok was van de regels en hard. En wat gaan we doen? Heeft jaren gezeten, over de 20 jaar geregeerd. En nu Aquarius. Aquarius is ook al lang gestart. En dat is emotie, is gevoel, andere manier van denken, andere zienswijze. Niet meer van zo is het en zo gaat het, recht door, straight. Nee, het is van wikken en wegen en kijken, goh, hoe voelt het? Kunnen we dit doen? Wie doen we pijn? Of wat raken we ermee? Het is niet ongeacht regels doorvoeren. Niet voor jezelf en niet voor de wereld en niet voor het land. Dat is in vogelvlucht even dus de portaal van 21-12 naar 31-12. Dus de komende 9 à 10 dagen, die afronding. Dus er gaat veel gebeuren.
Er gebeurt al veel, maar je zult veel merken, zeker na de kerst, de warmte, de liefde, saamhorigheid. Ook al mogen we zogenaamd niet bij elkaar zitten, niet zogenaamd, we mogen niet bij elkaar zitten. Maar saamhorigheid zit niet alleen maar in het zitten. Hè? Je kunt elkaar bellen, je kunt kaartjes sturen, je kunt aan elkaar denken, je kunt energie geven. En dan gaan we naar het portaal van 1-1 naar 11-1. Ik ga dan ook een video opnemen. Ik ben dan in het buitenland. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat gaat voelen. Want ik ben echt in een heel ander land dan in een westers land. Ik ben dan in Turkije. Dus dat heeft een hele andere sfeer. Ik ben heel benieuwd, want ik ga hem daar dus ook opnemen. Natuurlijk zijn de energieën en de intenties hetzelfde. Maar ik ben heel benieuwd wat ik daar mag zeggen of mag brengen. Maar voor nu... Ik had al kaartjes geschud op de energie voor 21-12 en dan de dag erna. Want we zijn ook nog een beetje aan het afronden van die volle maan. Hè? Of een beetje. Die volle maan was ook heel heftig. En Jupiter, de geluksplaneet, loopt lekker. Maar Venus is gisteren retrograde gegaan. En gisteren is 19 december tot 29 januari. Daar ben Chiron, de wounded healer, de pijnplaneet, die ook even lekker meedoet. Dus we worden best wel bijna gedwongen om te kijken naar ons gevoel. Van, wat doe je ermee? Blijf je gefrustreerd? Kijk, waarom heb je last? Waarom heb je pijn? Hoe kan het dat iemand die iets tegen jou zegt, die zegt, nou, dat vind ik eigenlijk ook vind ik helemaal niet lekker wat je hebt gemaakt. Dat je denkt, nou... Nah, en dat je helemaal beledigd voelt. Waarom voel je beledigd? Is het omdat je niet het gevoel hebt dat je niet goed genoeg bent? Of omdat je denkt, nou doe ik zoveel moeite en ik word niet eens geaccepteerd? Want daar zit hij dan, hè? Het stukje acceptatie. Dit is een klein voorbeeldje, maar kijk daarnaar. Als dat lukt, kijk daarnaar. Maar de kaarten die ik voor de energie van de komende 9 à 10 dagen heb gelegd, is de gehangene. Dus je mag het echt de komende periode anders bekijken. Op een andere manier zien. Uit die strakke structuur en regels komen. En dat ben je al aan het doen. Maar deze dagen geven aan van neem de tijd. Kijk naar jezelf. Doe introspectie. Als je vrij hebt, helemaal fijn. Heb je geen vrij? Oké, er zijn natuurlijk altijd. Er is altijd een aantal dat moet werken. Maar kijk, ga het van de andere kant bekijken. Zet jezelf even stil. Keer naar binnen. Wat ik al zeg, introspectie. Deze dag is introspectie heel belangrijk. En ook zo meteen wel, hoor, van 1-1 naar 11-1. Maar nu helemaal. Het is ook doordat je die introspectie doet, krijg je, voel je groei in jezelf. Voel je dat je stukken aanraakt en ontwikkelt. En het is alsof je voortbeduurt op de processen die je al in gang hebt gezet. Daarnaast trok ik de kaart zwaarde 10. Het is een einde van mensen die je pijn doen. Natuurlijk, je hebt valkuilen en er zijn altijd mensen op je pad die het doen. En het is niet gelijk 100% afgelopen. Maar je bent er klaar mee dat mensen je constant maar steken, achter je rug praten, roddelen, conflicten opzoeken. Steeds maar... in dat gesprek willen, in die discussie willen, dat ze jou willen overtuigen van hun waarheid. Het is afgelopen met al die steken in je rug, met al die achter je rug omgepraat. Je hebt het door. Je gaat het zien. En voor jou is het belangrijk om te kijken, wie elimineer ik? Wie haal ik uit mijn Facebook vrienden? Of uit mijn telefoonlijst. Wie zijn mijn echte vrienden? Is het belangrijk als je elkaar nog 1 of 2 keer per jaar ziet met verjaardagen. Goh, of 1 keer per jaar een kaartje stuurt. Wat brengt die relatie? Wat is het? Er zit nul energie in. Als iemand 1 keer per jaar een kaartje stuurt. Dan is het om het kaartje sturen. En niet omdat hij zoveel van je houdt of zoveel aan je denkt. Als je jarig bent... en iemand stuurt een kaartje of komt langs, hartstikke leuk, heel gezellig. Maar het gaat juist om die tussenliggende periode. Het is niet zo van, nou ik ben jarig, dus dan moeten ze op de verjaardag komen. Dan moeten ze mij een cadeau geven op feest vieren. Als iemand wil komen, wilde je juist zien na je verjaardag, in plaats van met je verjaardag.
Want met je verjaardag en je hebt meerdere mensen, kun je niet met elkaar spreken. Dus dan kun je niet van hart tot hart spreken. Dan ben je er omdat je er wil zijn enzovoort. Het gaat er dus om, wie zijn je echte vrienden? Wie zie je in tijden van nood? En wie neemt de moeite om contact met je op te nemen? En wie is er werkelijk? Nou, dat is dus wat Zwaarte 10 zegt. Je gaat het gewoon zien. Je gaat ineens dat licht krijgen. Dat is niet een hele echte. Het was leuk en brengt soms ook pijn met zich mee om afscheid te nemen. Het was leuk, maar soms mag je een besluit nemen en denken, ja, hier heb ik niet zoveel zin meer in. Dus als iemand appt of mailt of wat zegt of ja, een kaartje stuurt, je hoeft niet altijd iets terug te sturen, omdat het zo hoort. Nou, heel verhaal over Zwaarte 10. Daarnaast trok ik staven 9. En staven 9 is dus echt de afronding. Je stapt uit de geslotenheid. Het is alsof je het doek wat je voor ogen had weg hebt gedaan. En als bevestiging deze. Je ziet wie voor jou de beste zijn. Je ziet de mensen die kloppen. De mensen die het jou gunnen om te groeien, om te ontwikkelen. Die niet jaloers zijn. Die jouw passie en jouw creativiteit, je vurigheid delen. Of in ieder geval je gunnen. Het je gunnen. Dat is wat de energie is overal. Pak de tarot de Rider Waite, de gewone. Daarna pak ik, denk ik, de Shadowscape. Kijk even. Of het Shamaans orakel. Maar ik wil weten, wat is de energie voor de komende dagen? Wat is het belangrijkste om te weten? De energie voor de komende dagen. Oké, er valt in ieder geval één schieter uit. En dat betekent dus groei en ontwikkeling. In jezelf keren, groei en ontwikkeling. Samen bouwen, samen iets ondernemen. Je hoeft het niet alleen te doen. Ook al heb je het gevoel dat je alleen bent, je hoeft het niet alleen te doen. Je kunt de spirituele wereld benaderen, maar ook de mensen in jouw omgeving. En ze willen je echt wel helpen. Dit staat voor plannen maken. Concreet plannen maken. Concreet plannen in groei, in ontwikkeling, maar wellicht ook in financiële zaken. Bouwen, verhuizen. Ja. Voor een aantal van jullie voel ik verhuizen. Of een huis zelf bouwen, nadenken over het huis, om een huis te gaan bouwen. Nadenken om iemand, om een derde partij in te schakelen. Oké, dat is voor een aantal van jullie. Wat mag ik nog meer weten in de komende dagen? Voor de energie, waar kan rekening mee gehouden worden? Ik heb het nog niet over advies en uitdaging. Maar wat mag ik weten naast de overal energie? Wat mag ik weten? Nou, ga ik het niet krijgen? Moet ik weer een ander pakken zeker? Ja. Shadowscape, tarot pak ik nu dus. Ik had hem al klaar. Ja, mensen, we zijn er nog niet. Maar het is wel mooi. Wat mag ik nog meer doorgeven aan het collectief? Zo. Er vallen er twee tegelijk en deze valt dubbel. Oké. Oh. Ja. Wat nog meer belangrijk is, wat komt, is de emperor, de keizer. Even kijken, want het ligt er zoveel. Dit is van de Shadowscape Tarot en ik vind de tekeningen ontzettend mooi. Er zit heel veel in. Deze staat voor kracht. Daadkracht, wilskracht, wijsheid. Weten welke kant hij op wil. Het bestendige. De komende 9 dagen van plannen. En het bestendige betekent dat ze vorm krijgen. Dat je ineens gaat voelen welke kant je op wil, wat je gaat doen. In harmonie komen met jezelf.
Het wordt een woelige tijd, hè, omdat al die planeten van alles doen. Maar als jij in die woelige tijd bij jezelf kunt blijven, gaat het je voorbij. Dan gaat het je voorbij. Je kunt het wel voelen en steken, maar het grootste gaat je voorbij. En ik kijk omhoog omdat ik een hele mooie vogel zie vliegen. Nou, het lijkt wel een buizerd. Dat is een buizerd. Ook heel mooi. Buizerd staat voor inzichten, scherpe visie. Ja, en het staat in contact, de emperor ook in contact met je hogere zelf. Dus het betekent voor mij dat je nadenkt over wat je voelt. En ik zeg altijd, ga uit je hoofd en naar je hart. Maar natuurlijk, het werkt samen. Als je vanuit je hart naar je hoofd gaat, is het goed. Als je vanuit je hart ontstaan plannen en die maak je dan. Dus je wordt geholpen door de spirits. Het heeft te maken met introspectie. Je gaat meer aan je gevoel werken. Je gaat meer voelen de komende periode. Ja, maar wel in je wilskracht, in je daadkracht. Weten welke kant je op wilt of weten wat je wilt, welke kant. Oké, maar in ieder geval, je gaat een beetje alsof je denkt van, hey, dit voelt lekker, die kant ga ik op. Daaronder viel de lovers. Dus, en dat kan in dit geval voor twee verschillende dingen betekenen voor mij. In dit geval betekent het keuze van je hart maken. Dus het kan ook zijn dat je besluit om iets te stoppen. Want dat is ook je gevoel. Hè? Dat je zegt, van, nou, ik stop ergens mee. Maar het kan ook zijn dat je bewust gaat kiezen voor een partner. Het kan ook zijn dat er iemand op je pad komt in deze dagen. Want we hebben natuurlijk te maken met Venus en conflicten. Oude liefdes, nieuwe liefdes, bestaande liefdes. De pijnplaneet. Je gaat misschien je karmische partner tegenkomen. Je karmische partner die laat jou je pijnpunten zien. Alles voor het hoogste goed. Hè? Hoe naar het ook kan zijn. Hoe pijnlijk het ook kan zijn. Maar ook de partner heeft iets van jou te leren. Dus weet, niemand komt voor niets op jouw pad. Echt, niemand komt voor niets. Ze zijn allemaal de opdrachtgever zonder dat zij het weten van jou. Dat kan ook. Het is alsof in de komende periode ook besluiten genomen gaan worden tot een huwelijk. Tot een verloving, tot een samengaan, tot een samenwerking. Ook weer die saamhorigheid wat ik noemde. Het goede gevoel, besluiten nemen. Weet je, we kiezen voor elkaar. Dat is wat ik bij deze voel. Ja, het kan gepaard gaan met pijnlijke keuzes. Het kan gepaard gaan met pijnlijke keuzes. En daar bedoel ik eigenlijk mee, niet eigenlijk, daar bedoel ik mee dat je soms mensen pijn doet als je de keuze maakt voor jezelf. Soms moet je afscheid nemen van iets of van iemand, of een knoop doorhakken voor jezelf, om daarvoor te kiezen. Maar deze kaart, dit is een hele mooie, deze voelt echt heel goed. Ja, het is toch, dit is de kaart van verbinding, liefde, huwelijk, ja, contracten. Dus dat is ook in de komende periode. Ik kijk wat er nog meer bij is, of ze nog meer voor de komende 9 dagen te vertellen hebben, naast de overal energie. Mag ik nog meer weten in de komende dagen? Of mag ik een ander dek halen? Nee. Ja. The Magician. Deze komende dagen. Wees de creator van je eigen leven. Dit is de periode van introspectie, van manifestatie, van creëren wat jij wil. Ik vind het echt ongelooflijk, want ik voel de druk naar 1-1. Niet de druk, ik voel het duwen naar 1-1-2022. En dit is wat dit zegt, creëer, creëer en het zal zijn. Creëer en de poorten van 1-1 naar 1-11 staat alleen maar voor vernieuwing, verbetering, verandering. Nieuwe zaken, nieuwe liefdes, nieuw werk, nieuw. Als je meegaat, hè, als je meegaat in die flow en als je het wil, je gaat er dan voor. Je wordt gestuurd, geduwd daarnaar.
En The Magician, nou, dat is voor mij echt bijna het kopstuk, het slotstuk. Alles zit in jou. Je weet het, je hebt inzicht, je hebt kracht, je wordt gedragen door boven. Nogmaals, hè, dat is bij deze is het. Het is eigenlijk overal. Bij deze is het ook de spirits. Het kan natuurlijk niet anders, want ik werk alleen maar zo. Je wordt echt gedragen. Als je de juiste keuzes maakt, de juiste keuze van het hart, word je gedragen door boven, omdat dat is wat zij willen. Je weet het. Creëer je eigen leven. Maak het mooi zoals jij het wil. Zie het voor je. Manifesteer. Schrijf. Praat. Neem het op. Wat je wil. Maar creëer het eigen stuk. En natuurlijk zit daar twijfel, hè? Want ik voel dat mensen denken, ja, maar lekker makkelijk gezegd, hoe ga ik dat doen? Het is niet erg als je twijfelt of denkt van, oh, heb ik het wel goed gezegd? Natuurlijk niet, we zitten in een proces. Dit is ook niet de komende 9 dagen dat je denkt, nou, 1 januari heb ik mijn eigen leven gecreëerd. Het gaat allemaal om processen en voelen en weten dat je de juiste kant op gaat. Natuurlijk zit daar die twijfel of je weet van... Doe ik het goed? Maar vertrouw op jezelf, hè, want je bent een magician. Ik ga even kijken of ik nu de shamaans orakel moet doen. En even nog wat anders. Dit is het shamaans spiegelorakel, wou ik zeggen, maar dat is het niet. Het is het shamaans mystieke shamanen orakel set. Ik vind het hele fijne kaarten. Hele duidelijke kaarten met duidelijke inzichten. Dus ik wil graag weten, wat is het advies? En in dit geval zal het advies ook de uitdaging zijn. Oh. Nou, ik ga dadelijk even kijken, misschien komt er nog meer. Wat ik krijg is het offer. 44. 44 staat voor mij voor de daadkracht, de wilskracht, structuur. Maar ook omdat het 44 is, de 8 van overvloed. Dat aankomt, spiritualiteit, daar waar je zeker van gebruik kunt maken. Het offer. Deze zoek ik echt op in het boekje. Ik zal dadelijk voorlezen. Maar hij voelt vol en veel. Het zal niet een zwaar offer zijn wat je moet brengen. Maar het is alsof je mag offeren naar boven. Van dit is wat ik wil. Ik leg het in jouw handen. Daarnaast komt in het advies en de uitdaging de reis. En het staat op, voor mij 29 is 11. Ik werk echt allemaal in symbolen van cijfers en 11. We gaan naar 1-1. We gaan naar 1 of 11-1. Het gaat, dit is voor mij de bevestiging van de komende dagen van de nieuwe start. In deze periode kun je die nieuwe start maken. En de reis, die staat voor mij ook... Reis in jezelf. Het voelen in jezelf. Wijsheid. Inzichten. Ik zal ze er even bij zoeken. Ik ga eerst even kijken wat het offer zit in het advies. Het offer, ik haal er gewoon wat woorden uit, hè. Betekent eer betonen. Met het offer laat je van binnen zien hoe dankbaar je bent. Het toont je liefde voor spirit. Dus voor de wereld waar ik mee werk, voor boven, voor de kosmos, voor alle engelen, aartsengelen, gidsen, alles wat er is, shamanen. Deze kaart...
vraagt je het kostbaarste wat je bezit te offeren. Dit offer krijg je tienvoudig terug. Tienvoudig terug. Je mag aanzitten aan de offertafel en de goden tot wie je hebt gebeden ontmoeten. Ik word even emotioneel, omdat dit namelijk is wat ik heb meegemaakt, wat ik heb gezien. En ik verbaas me over de zin die ik lees. Je bent een welkome gast bij het banket. Alleen als je van harte offert, heeft het waarde. Het leven is op zoveel manieren zo edelmoedig voor je geweest. Het gaat dus om het kostbaarste wat je bezit te offeren. En het kostbaarste wat je bezit is geen materiaal, dat is liefde. Liefde is het kostbaarste wat je bezit. Dat mag je delen en verspreiden. En zeker in deze periode. En dan krijg je tienvoudig terug. En dat is wat zij ook zullen doen. Het zijn cadeautjes. En je gaat het merken in welke vorm dan ook. Je gaat op een gegeven moment je gesteund voelen. En je voelt de warmte. En natuurlijk krijg je je uitdagingen, je valkuilen. Maar je gaat het voelen. Dat aan die offertafel zitten, dat kun je voorstellen. Het offer, dat je aan een tafel zit met alle spirits en zegt, lieve mensen, lieve spirits, mijn kostbare bezit is mijn liefde, is mijn hart. En die geef ik aan jullie met alle liefde die erin zit. En wat zij dan doen, is alles vullen, heel hebben. Wij kunnen niet bevatten wat de liefde van boven is. Die is zo puur en zo zuiver, zo heel. Dat kennen wij bijna niet. Ik heb daar een stukje van mogen voelen en het is niet aards. Het is zoveel, zoveelomvattend. Dat zit dus het advies, hè? De uitdaging en het advies. Stel je hart open, geef het bloot, geef je liefde, deel je liefde. Ook al vind je het ingewikkeld. Dan gaan we naar de reis. De reis, ik moet het even opzoeken. 80. Het nodigt je uit om de grenzen van het leven dat je nu leidt, om over de grenzen van het leven dat je nu leidt heen te gaan. Dus deze komende periode, hè, introspectie, kijken wat wel, wat niet, wie wel, wie niet. De reis is geen vakantie. Het is een roep om net als een kluizenaar op pelgrimstocht de reis naar het onbekende te maken. Er bestaan geen kaarten voor het gebied dat je wilt verkennen. Geen gemerkte paden of wegwijzers. Dat betekent dus dat je niet hoeft te laten sturen. Maar dat je je eigen pad mag volgen. Je eigen inzichten mag krijgen. En die krijg je in je eigen hart mag volgen. Je eigen liefde mag delen. Nu is het moment om die belangrijke reis te gaan ondernemen. En nu, dat is dus echt deze komende 9 dagen tot aan 1-1. Blijf niet in de haven rondhangen wanneer de verre kusten je roepen. Ze houden nogal van beeldspraak. Bepaal zonder angst je eigen vaarroute op je ontdekkingstocht. Zonder angst, dat is ook wat ik net al zei, hè? Dat er geen kaart of wegwijzers zijn. Ga gewoon. Heb vertrouwen. Heb vertrouwen. The magician. Je kunt het zelf. Ook weer een bevestiging hoe die kaarten werken. Het belangrijkste moment is het moment van vertrek, uiteraard. Want hoe klein het stapje ook is, het is de eerste stap die je zet naar. Het is de stap van ontwikkeling, het is de stap van verandering, het is de stap van het durven en het doen en de actie. Het is het stap van het maken, het bouwen, het plannen. Als je de boot mist, dan gaat er een belangrijke gelegenheid verloren. En dan is het mogelijk dat er al heel lang geen nieuw schip meer komt. Nou, dat lijkt me duidelijk. Maar het gaat om, het komt weer terug. We hebben een cyclus van een jaar. Alleen, het zal steeds een stukje moeilijker voor je worden. Als je lang wacht. Maar jullie wachten niet lang. Jullie gaan niet lang wachten. Jullie begrijpen wat ik zeg. Jullie voelen wat ik zeg. Ik kijk of er nog één kaart bij zit. Of ze nog wat te zeggen hebben. Dit is al heel veel. Misschien nog een laatste kaart. Oké, dit was de laatste. Dit is de laatste kaart. De kolibri.
26, ik zoek hem gelijk op. Het is een heel mooi vogeltje dat stil hangt. Dus dat echt op de plek zelf zijn nectar haalt. Ook weer de kaart van de 8 spiritualiteit. Ja. Ondanks dat hij zo klein is, kan de kolibri grote afstanden afleggen. Deze kaart nodigt je uit om een spannende zoektocht te maken en geen achterslaan op pijn of oud zeer uit het verleden. Ga op zoek naar bloemen en leer te vertrouwen op de roep die je heel zachtjes hoort. Dat is dus het offer wat ik zei. De reis die je neemt. De magician die je bent. De lovers, de keuze van het hart, de keizer. Het zijn zoveel bevestigingen die hier liggen. Het gezoem dat je hoort is het geluid van de vleugels van de kolibri die je uitnodigt om ja te zeggen tegen een nieuw avontuur. Dat is die eerste stap, hè? Alles begint met die eerste stap die je durft te zetten. Dit is niet het moment om stil te blijven staan bij wat verkeerd is gegaan, maar vertrouwen op de juistheid van het moment en moedig actie te ondernemen. Vertrouw erop dat succes is verzekerd, ook al word je getest, want dat worden we dagelijks. En je gaat die testen herkennen. En kom je uitdagingen tegen op de weg naar je bestemming. Weet dat alles goed komt, omdat het allemaal met iets kleins begint. Ik vind dit een hele mooie afsluiting van het portaal van 2112. Ik ben heel benieuwd wat ik mag gaan vertellen dadelijk op ergens 29, 30 of 31 december. Wat het zal worden. Maar voor nu, dit zijn hele krachtige dagen. Zeker gezien na de volle maan. 21 december, het licht keert weer terug. Dus dit is alles wat je kunt doen in het licht der lichten. Na 1-1. Ik wens jullie alle goeds. Ik wens jullie het mooiste liefdevolle uiteinde en een heel goed begin, maar ik zie jullie waarschijnlijk daarvoor. Liefde en licht. En heb het leuk. Dankjewel voor het kijken.